De derby SC Heerenveen en SC Cambuur is vanmiddag in een 2-2 leaguespel eindigen. Cambuur kwam knap weerom van een 2-0 achterstaan. De eerste goal voelde al na 9 seconden uit een penalty. En dat is een record in de geschiedenis van de Eredivisie. Nou, binnen de reacties bij Heerenveen teleurgesteld, bij Cambuur zijn ze redelijk tevreden. Ja, wij hebben vanaf het begin gezegd dat wij volle bak doorgaan en ja, dat hebben we gedaan vanaf het begin. Joey steekt me goed weg en dan ja, loop ik langs de keeper, hij schopt me weg ja, en dan krijg je die penalty, die schiet je in en dan heb je ook een beetje rust. I'm disappointed with myself, especially with the start. Yeah, a mistake in a game like this, you know, in the first 10 seconds is... Yeah, what happened? Yeah, I didn't think the player was going to take a ball, you know, and they pressed me, they took the ball, they got a penalty and they scored, you know, so yeah, it was difficult to forget about it because it's a special game. 10 minuten in de tweede helft kom je 2-0 voor, meende ik. En, dat je dat niet over de streep kunt trekken. Dat is dan dus toch de teleurstelling die overheerst? Ja, dat is natuurlijk, ik vind het wel jammer. Ik vind het ook jammer dat we daarna die 2 goals tegenkrijgen en dan de manier waarop. Dat is ook niet leuk. Ja, het is 2-2, we hebben allebei een punt en je moet het ermee doen. Vindt u het ook een terechte uitslag, 2-2? Ja, ik denk dat het uiteindelijk wel een terechte uitslag is. Ja, uiteindelijk wel blij, denk ik. Ik denk dat je de Heerenveen nu gewoon op even aantal punten houdt. Dus dat is goed. Maar aan de andere kant, ja, als je kijkt, we hebben eerst zelf nog kansen gehad om 1-1 te maken. En bij de 2-2 kregen we nog een hele grote kans zelfs op de 3-2. Dus ja, of je dan echt blij moet zijn, ja, dat is misschien een beetje dubbel. Maar aan de andere kant, ja, als je hier een puntje pakt, dan ik denk niet dat iemand moet klagen daarover. Ben je zagrijnig? Ja, zeker. Het lijkt me ook logisch. Ja, na vanmiddag dat je 2-0 voorkomt en ja, die wedstrijd weggeeft 2 standsituaties. Ja, hoe is de sfeer in de groep eigenlijk nou? Ja, we zijn teleurgesteld in onszelf en ja, dat we het weggeven. En ja, ook in standsituaties, daar zijn we ook ja, boos over. Ja, dat mag gewoon niet gebeuren. Was ik genoten? Ik heb ook genoten, ja. Ik heb ook genoten. Jawel. Ik hoop dat het weer net een geweldige voetballende topwedstrijd. Kwaliteit? Nee, maar ik denk kwaliteit meer in de spanning zit. En dat is ook wel leuk, hè? Dat geniet je ik. Ik kan er wel van genieten. Zoals vorig jaar weer een wedstrijd NEC, Cambuur, 1-1. Heb ik van genoten. Weer gewoon geweldig. En een uitwedstrijd, en we praten wel eens uit en thuis, maar uit is moeilijker dan thuis winnen. Zoals iedereen verliest bij ons. Dus een uitwedstrijd in punt pakken is gewoon goed. Geniet ervan, dan maar. Ja, gewoon, dat ook wel. Ja, de wedstrijd lieke zou zijn, dus al gauw beslikken na een 2-0 voorsprong van Heerenveen. Maar de Leeuwers vochten hard waarom. De doelpunten op een rietje. In dit wedstrijdverslag op een radio. We maken beelden van de wedstrijd snel later, omdat we de ruggen ervan net hebben. Die lezen bij tv-stuurder Fox. De schiedsrechter, dat is Liesveld. Ik die hier wel neemt. En die fluit het nou van de eerste moment van deze wedstrijd. En het is Fox, balverlies daar. Joey van den Berg, maar hij steekt maar eens op. Maar goed, kan hij ertussen komen? Nee, kijk net. Het is een penalty! Dit is al de penalty! Het is 10 seconden de wijs. Het is een penalty van Heerenveen. Wat een stap van deze wedstrijd is. Ongelooflijk. De overtreding is van Leonard Nienhuis. En misschien Jan Tinker wordt ik denk dat dat ongelooflijk is. Hij krijgt geel. Hij had hem al lusten, de gele kaart. Hij had hem al lusten. Wat een ongelooflijk begin van deze wedstrijd. Penalty, omdat Mark Oet de lijn weer naar beneden staat. En Zakke Heerenveen op vastbrand komen de vrije trap. Mark Oet scoort na 50 seconden. Al de 1-0 van Sportclub Heerenveen. Het stadion ontploft hier. Het is 2-0 van Sportclub Heerenveen. Het is een doelpunt van Mark Oet. De facet komt van de rechterkant. En hij komt er maar het puntje van zijn voetje aan. Een echte spitse goal. En hij maakt het dus al zijn tweede. Die hij er 50 seconden door in de eerste helft. Dat hij er nou dik 2 minuten door. De facet komt van de rechterkant van Joey van den Berg. De paas krijgt hij van Slagveer. Hij wrakselt hem ertussen terug. Geen uitreding. Jouwt aan die voorzet bij de eerste peel. En dat is eigen doelpunt trouwens. Ik zie nou in de verhelling dat het eigen doelpunt is van nevens mij Marlon Pereira. Dat is het in die, er geen doelpunt van Oet. Kind er dan nog zetten? Ja, het is een doelpunt. Het doelpunt van Cambuur. De bal komt van de voeten van Ogbetje. En hij zet de Leeuwers weer in de wedstrijd rond. 54e minuut. Vrije trap van Albert Roesnak. Christopher Noordveld die de bal losliet. En de spits van Cambuur. Ogbetje, hij zit erbij. En toch van de spits kwam had een erin tikje. Corner komt er nou, maar Roesnak keert richting de tweede peel penalty stip. Die komt door Reiner. Reiner zit heel vrij daar op de penalty stip. Geen dekking van Heerenveen. En hij kopt hem samen aan jonge keeper Christopher Noordveld. En ja, heel liet beetje viel hier omhoog om. En daar is de 2-2.
En dat weer dus de einduitslag. In en om het stadion is het voor en na de wedstrijd redelijk rustig verroen. Uiteindelijk waren 4 meest kunnen aanhouden. Kwart voor de wedstrijd moest de ME even in actie komen doet Heerenveen supporters de confrontatie zochten met Cambuur supporters. De politie heeft 4 mensen gearresteerd van mishandeling, bedreiging en balstjurgers. Het gaat om een 20-jarige dragster en 3 inwoners van het Heerenveen van 30, 24 en 20 jaar. Voor de Cambuur supporters begint de dag al om 10 uur bij het WTC Expo in Ljouwert. Daar zetten onder politie-escorten 23 bussen uit richting het Heerenveen. En op het Heerenveen zit de stemming er al gauw in het centrum en bij het Abelenstra stadion. Ideaal! En kom weer nog eens bij ons aan de zee. Kom dan in ons woonschip, steunen staan we op. 1-2 voor Cambuur. Toen vergeleken met vorig jaar gaat het nou helemaal goed. We gaan winnen. Zeker weten, Cambuur de gekste! We gaan op moederjacht! We gaan op moederjacht! We gaan op moederjacht! We gaan op moederjacht! Ja, hoop op winst, hè? Ja, we gaan ervoor. Heb je vertrouwen in? Ja, echt. Twijfels wat? Nou, wist wat het is? Als het maar een mooie wedstrijd wordt. Dat is het belangrijkste, denk ik. Wij gaan wat winnen. Ik dacht maar een 3-1 of zo. Hast er zin in? Ja. En wat wordt het? Heerenveen gaat winnen. Maar hoe volle? Ik weet het niet. Ja, Cambuur stiert in de Eredivisie nog treden. 3 plakken boven Heerenveen, dat is 6e stiert. Het liedspel Water de Ljouwert viert als een oerwinning. Op het Cambuurplein in Ljouwert waren de spelers van de middag toch honderden fans als winners onthellen. Ongelooflijk dit. Net normaal, wat we nog mee meidje. Onvoorstelbaar, onvoorstelbaar. Je kon wel wonnen! Ja, wees met trots hè. Waar goed in dus hè. Ja, de wedstrijd is vanzelfs net al in het stadion op een voet volgen. Roenom in de provincie waar het in spanning naar de derby shown. Liekers in de bioscoopcel in Bedaard dat en Cambuur supporters en Heerenveen fans bij elkaar zitten. Wat verwacht je van de wedstrijd? Ja, ik hoop dat Cambuur wint. Cambuur komt 1-0 voor. En dan komt het hier in de laatste minuut scoort Daly Sinkgraven de 2. En is het ook leuk om het hier te zien? Want ja, je zit direct met Heerenveen supporters, het zit altijd er ook in. Het is een beetje gevechten, hè? Het zijn ook Klaas Jong en dat is wel mooi. Er zit er een beetje strijd in. Dat vind ik net zo erg. Maar als wij winnen, dan winnen we stil. Cambuur aftrap. Uitgerekend. Roestak de fout ingaat. Albert Roestak. Langs de muur.
gescoord wordt. Cambuur volle wedden, want panel van Heerenveen en een eigen goal van Cambuur, de oorskiezen en benutten. Maar als zak gauw 1-0 efter, wat dacht je? Nou, ik dacht dit verliezen. 2-0 voor en dan in de tweede helft nog 2-2. Dus dat ben je net tevreden? Nee, dat net. Cambuur zit ook naar boven Heerenveen. Nevens mij kreeg Cambuur nog een hele goede kans om 2 te rijden te maken. Ja.